Hallo allemaal. Dit is de nieuwe theorie voor week 5. Want we zijn ondertussen al 5 weken ver. En we gaan weer woordenschat doen. Onbewust zijn we eigenlijk alweer in een nieuw hoofdstuk gestart, het 5e hoofdstuk. Dat heet La maison dans laquelle of où j'ai grandi. Het gaat over huizen en over hoe huizen eruit zien. Heel belangrijk is deze woordenschat. Je ziet les étages, dat zijn de verdiepingen. La cave of de kelder. Le rez-de-chaussée, een heel lang woord, kijk ook goed, rez, streepje, de, streepje, chaussée, dubbele S, 2 e'tjes en een accentje, is gelijksvloers. L'étage is de verdieping, als ik zeg première étage, is dat dan de eerste verdieping, deuxième étage, tweede verdieping. En dan helemaal bovenaan hebben we le grenier of de zolder. We hebben dan ook natuurlijk verschillende delen in ons huis. Les pièces de la maison. L'entrée is uw inkomhal. L'escalier is de trap. Le garage, de garage. La véranda, de veranda. Je ziet, niet zo heel moeilijk. We hebben ook le couloir, de gang. La terrasse, het terras. La cuisine, de keuken. Le jardin, de tuin. Le salon, wordt ook gezegd als le living. Of le séjour kan ook, dus le salon, salon of een woonkamer. La chambre, de kamer. La salle à manger, de eetkamer. La salle de jeu, de speelkamer. La salle de bain, opgelet, een S'je, dat komt van vroeger, omdat er toen meerdere baden waren in een badkamer, nu niet meer, is dus een badkamer. Le balcon, of het balkon, opgelet in het Frans met een C, in het Nederlands met een K. En dan, niet meer zo moeilijk, le bureau, het bureau, en les toilettes, het toilet. Ook meervoud, juist omwille van dezelfde reden, en denk een beetje aan school, er zijn ook meerdere toiletten. Er staat hier een F tussen haakjes, dat betekent dat het vrouwelijk is. Nog iets dat ik eventjes ga herhalen, dat zat in het boek van vorig jaar, maar misschien zit het nog een beetje ver. À droite de, rechts van, droite heeft een R, dus rechts. Au fond de is op het einde van. Autour de, er rond. Entre is tussen. À côté de is naast. Devant, voor. En face de, rechtover. Derrière, achter. En à gauche de is tegenovergestelde van à droite, dus links van. Als je uw huis zou willen beschrijven, décrire la maison, voilà notre maison, c'est. Je kan kiezen une maison, un appartement, une ferme. Een huis, een appartement, une ferme is een boerderij. Dans notre maison, il y a, en dan wordt er gevraagd hoeveel kamers er zijn. Dus bijvoorbeeld 10 pièces. Dat kan. Het kan meer zijn, het kan minder zijn, geen idee. Au rez-de-chaussée, il y a, gelijkvloers. Dan denk je na. Une entrée, un hall, dus een inkomhal. Une cuisine, un salon of un séjour, ik heb ook gezegd, living wordt ook gebruikt de laatste jaren. Misschien zijn les toilettes au rez-de-chaussée, le bureau de papa, le bureau de maman. Er is misschien iets anders. Geen idee. Aan jullie om dat aan te vullen als het zo is. Au premier étage, op het eerste verdiep, il y a, bijvoorbeeld, 5 chambres. Une salle de bain, misschien nog un bureau. Wie weet, la cuisine, of iets anders. Het kan allemaal. Au deuxième étage, il y a misschien une salle de jeu, of nog chambre, of peut-être un grenier. Misschien, als je al naar het tweede gaat, is het de zolder daar. En il y a aussi une cave, une terrasse, une véranda, un jardin, un garage.